In de periode 1944-1950 vond de geboortegolf plaats, ook wel babyboom genoemd. Daarom werd voor bevallingen ook gebruik gemaakt van een kraamafdeling in het klooster. In de serie In het klooster geboren zoeken wij personen op die daar geboren zijn. In deze aflevering praat ik met Nel van Ham Beks. Nel, je bent op 21 maart 1948 in het klooster geboren. En daarna heb je ook in het klooster nog op de bewaarschool gezeten. Je hebt een hele speciale herinnering aan zuster Clotilde. Vertel eens. Ja, zuster Clotilde was hoofd van de bewaarschool. Toen heette de bewaarschool, ja. En daar zat ik bij in de klas en die was nogal streng. En zuster Clotilde, wij stonden in een lange rij voor het klooster eigenlijk, dus voor de school. En niemand mocht iets meer zeggen van zuster Clotilde. En op een of andere manier heb ik toch wel iets gezegd of gelachen of zo. Dus ze haalde mij daar uit die rij kinderen, zo bij mijn mouwtje, en zei ze, nou ga jij maar eens bij de juffrouw naast onze klas vragen of daar een plek is in de prullenmand voor jou, want jij kan je mondje niet houden. Nou, toen moest ik dus naar die klas toe en dat was heel vernederend, want ik moest dus daar in die prullenmand gaan zitten met mijn rug naar de andere kinderen toe. En ja, dat beeld heb ik nog steeds op mijn netvlies staan, zo van, dat was zuster Clotilde. Je bent je ouders heel dankbaar, want als meisje mocht je gaan studeren. Dat was één voorwaarde. Je moest of voor het onderwijs kiezen of als verpleegkundige gaan werken. Waarom heb je voor de verpleegkundige gekozen? Onderwijs, dat trok mij niet zo, had ik het idee. En ik dacht verpleegkundige, dat leek me eigenlijk wel. Ja, leek me wel een leuk beroep. Dus daar heb ik voor gekozen. Na de lagere school ben je naar de INAS-opleiding gegaan. En als 16-jarige ben je voor een stageopdracht naar Nijmegen gegaan. Ja. Daar ervaarde jij wel een cultuurschok. Ja. Kun je dat eens uitleggen? Ja. Ik kwam natuurlijk van het dorp Nuenen. Hè? Dus nog niet zoveel in de stad geweest. En ik werd dus uitgezonden naar Nijmegen voor mijn stage daar te lopen. Nou ja, dat was natuurlijk echt een cultuurschok voor mij. Die grote stad en dat grote ziekenhuis waar je dan geplaatst werd. En ja, al die mensen die daar werkten. En die leuke studenten in de keuken die een oogje op mij kreeg. Dus daar gebeurde wel heel veel in dat ziekenhuis. Dus dat heb ik wel als heel leuk ervaren ook. Hoe heb je je man Jos leren kennen? Jos die woonde in Eindhoven. En die was lid hiervan, moet ik even goed zeggen, de katholieke middenstandsjongeren, de KMJ. Ja. Daar was hij lid van, ondanks dat hij toch in Nuenen woonde. Maar hij had veel vrienden hier en zijn zus woonde hier. En zo heb ik hem leren kennen, dat we dus een tochtje, ik was daar ook lid van, en we gingen een tocht maken naar Houthalen met de bus. En in die bus heb ik hem ontmoet. En ja, was liefde op het eerste gezicht. Je mocht na je trouwen als verpleegkundige doorwerken, dat was heel apart in die tijd. Mm-hmm. Maar na een verloop van tijd heb je toch besloten om ermee te stoppen. Waarom eigenlijk? Ja, ik mocht inderdaad doorwerken en dat was een jaar voor mij dat ik mijn diploma haalde, moesten alle getrouwde verpleegsters stoppen. Dus dat was eigenlijk wel heel bijzonder dat ik door mocht werken. Maar goed, ik werkte door en ik was na een maand of 7 werd ik zwanger en ik werkte als verpleegkundige op de EHBO. En daar had je 1 keer in de week, deed daar een kaakchirurg, deed daar operaties voor mensen, kleine ingrepen voor mensen die bij een tandarts niet geholpen konden worden. En daar moest een verpleegkundige bij zijn. En ik was zwanger en nou ja, die hoofd van die afdeling, daar waren een beetje van die, hè, sorry dat ik het zeg, van die vrijgezelle dames waren daar vaak. Die waren gewoon heel jaloers op onze jonge meiden. En die zetten mij altijd bij die arts om te kijken, bij die patiënten te blijven, om te zorgen dat het allemaal goed ging. En omdat ik zwanger was, werd ik daar hartstikke ziek van. En dat wist ze eigenlijk goed. Maar toch moest ik elke week weer daar naartoe. Tot op een gegeven moment ik dacht bij mezelf, ja, er is maar 1 manier om, ik stop gewoon mijn werken, want dit hou ik gewoon niet vol. Dus zo, op die manier ben ik eigenlijk gestopt met mijn werk. Jullie wonen hier op de Boortseweg. Dat is wel een hele speciale plek voor jullie, hè? Ja, dat is een hele speciale plek voor mij. Ik woon eigenlijk op mijn geboortegrond. Ik heb hier, op deze plek heb ik hier gespeeld als kind. En we hebben hier op een gegeven moment met mijn ouders samen hebben wij hier dit huis neergezet. En zijn we hier blijven wonen, omdat het gewoon een hele goede plek is. Lekker dicht bij het dorp. Dus ja, met deze plek ben ik wel verbonden, ja. Je bent op een gegeven moment een opleiding gaan volgen voor chiropedisten. Wat houdt dat precies in? Chiropedisten was een opleiding alles betreffende benen, voeten en benen.
Waaronder ook pedicure, elastieke kousen aanmeten, steunzolen aanmeten. Dat hield die opleiding eigenlijk in. En die opleiding heb ik gedaan omdat Jos, mijn man, was hier aan het bouwen. En ik heel veel, ja, ik had gewoon veel vrije tijd. En ik miste ontzettend mijn werk. En ik denk, nou, dan ga ik gewoon deze opleiding doen. Dan hoor ik weer ergens bij. En dat vond ik wel heel belangrijk. Dus toen ben ik met die opleiding begonnen. Die opleiding was ongeveer 1,5 jaar. En dan was ik mee klaar. En toen zei die leraar, die zei tegen mij van, goh, je bent zo'n handige tante. Maar ja, dat kwam gewoon. Ik had natuurlijk 8 jaar in een ziekenhuis gewerkt en EHBO-werk gedaan. Dus ik was niet bang om aan mensen te komen. Dus ja, de praktijk ging me eigenlijk heel goed af. En toen zei hij van, god, zou je mij praktijkles mee willen gaan geven op deze opleiding? Nou, en ik heb dat natuurlijk met 2 handen aangegrepen, want dat vond ik wel heel leuk. Dus toen ben ik dus 2 avonden in de week ben ik dus praktijkles gaan geven. Dus ik had weer het gevoel, oh, ik werk, ik kan weer iets werken. En toen ging op een gegeven moment de bel. En stond daar een non uit het klooster voor de deur. En die kwam met een heel speciale vraag aan jou. Ja, welke vraag was dat? Ja, ik had toen 2 kleine kindjes. En ja, inderdaad, op een dag ging de bel. En daar stond zo'n hele grote, was een grote vrouw, een grote non, met echt nog zo'n sluiertje om en zo. En die zei van, goh, mag ik eens met je komen praten? Ik denk, met mij komen praten? Wat moet je nou met mij komen praten? Ik zei, nou ja, goh, kom maar binnen. En toen zei ze, goh, ik heb gehoord dat jij verpleegkundige bent. Dat jij de opleiding hier op Podie hebt gedaan. En dus een pedicure bent. En wij gaan het klooster verlaten. Wij moeten uit het klooster. En ik ben de enigste pedicure in het hele dorp. En ik moet al die mensen in de steek laten. En dat vind ik zo erg, zei ze toen. En dan zou ik eigenlijk aan jou willen vragen, zegt ze. Zou jij mijn praktijk over willen nemen? Nou ja, ik zat echt met mijn oren te klappen. Ik zei meteen, nee. Nee, dat wil ik niet, want ik ben een verpleegkundige en ik wil gewoon straks naar het ziekenhuis terug. Daar ligt gewoon mijn passie. Ja, zei ze, begon ze altijd te noemen de voordelen. Je kunt dat werk toch doen met de kinderen. Je kunt zelf regelen. Je hebt je eigen praktijk. Je hebt toch hartstikke mooi. Ze zei, mag ik over 14 dagen eens terugkomen? Om dan nog eens met jou om te kijken of je van gedachten bent veranderd. Ik zei, ja, dan mag ik gerust, maar ik doe het niet, zei ik. Ik was zo vastberaden, ik doe dat echt niet. Mm. Nou, dus toen is ze weggegaan. En toen heb ik het dus overlegd met mijn ouders die aan de andere kant van de blok woonden. En die waren helemaal enthousiast. Die zeiden, wat een kans. Mijn man, die zei van, dus Jos, die zei van, ja, Nel, dat is hartstikke mooi. Dan ben je thuis bij de kinderen. En hoe kan het beter? Dus iedereen riep, dit moet je gewoon doen. Toen dacht ik van, ja, zo volgzaam als ik vroeger ben geweest om verpleegkundige te worden, ben ik ook, denk ik, wel volgzaam geweest, heb ik gezegd, nou, oké, dan doe ik het. En zo kreeg ik 60 mensen zomaar die mijn praktijk gingen vormen. Ja. En daar heb ik 40 jaar volgehouden. Het was 1980 op een gegeven moment en jouw kinderen zaten op de basisschool, boven de bakkerschool. En toen is er een bijzonder initiatief ontstaan. Kun je dit eens uitleggen? Ja, er was, hier in Nuenen was er helemaal niks van een kinderboerderij of zo. En zo'n dorp als Nuenen, wat er eigenlijk een boerendorp is geweest, was dat toch een beetje vreemd. Dus de juffrouw op school, die ging een project maken en dat ging over kinderboerderijen. En toen kwamen ze tot de conclusie van, goh, hier in Nuenen is helemaal geen kinderboerderij. Zullen wij eens kijken of we niet iets kunnen organiseren om handtekeningen op te halen, om ook een kinderboerderij op te richten hier in Nuenen. Nou, de kinderen waren heel enthousiast, dus onze zoon komt thuis. Mama, leuk, dit gaan we doen en zo. En nou, ik heb me daar gewoon voor ingezet. De kinderen hebben handtekeningen opgehaald. Een heleboel handtekeningen. Iedereen was het ermee eens dat er eigenlijk toch wel een kinderboerderij zou moeten komen. En toen zijn we met die handtekening naar de burgemeester gegaan. En die hebben daar aangeboden hoe hij erover dacht. Nou, en wij kregen eigenlijk de zegen wel van de burgervader. Maar we moesten wel zelf voor de grond zorgen en zelf kijken hoe we dit waar en hoe we dit zouden kunnen organiseren. En dan hebben we dus, nou goed, er werd een stichting opgericht. En mijn man Jos, bouwkundige, die werd gevraagd om een ontwerp te maken voor de kinderboerderij. Hoe die eruit zou moeten zien. En ik was voor de PR, dus om de publicatie. En het materiaal, dat was toch ook nog heel speciaal? En het leuke, ja, materiaal was zo. Mijn Jos was toen in de tijd een nieuw postkantoor aan het bouwen in Zaltbommel. En er stond een oud postkantoor en dat moest afgebroken worden. En hij hoorde op een gegeven moment die aannemer zeggen, nou moet ik ook dat postkantoor nog afbreken, voor zoveel geld en zo. En toen zei Jos, hey, ik weet een oplossing. Mag ik het afbreken?
Ik zou het heel graag willen gebruiken om een kinderboerderij te beginnen, dus te gaan bouwen in Nuenen. Daar heeft hij toen ja-woord van gekregen. We hebben met allerlei vrijwilligers van Nuenen, die we weer opgetrommeld hebben, is dat postkantoor afgebroken. Al het materiaal is naar Nuenen gebracht. We hadden intussen dus een plekje gekregen waar de boerderij dus nu staat. En van dat materiaal is de boerderij in eerste instantie opgebouwd. Dat was echt een hele bijzondere happening. Vooral met alle mensen hier in Nuenen die ons meehielpen. En toen hadden jullie toch nog extra geld nodig voor ander hout. En toen hebben jullie een actie ondernomen, Rent de Kip. Toen ben je zelfs voor de televisie gekomen. Ja, Hoe ging dat in zijn werk? Ja. Nou, het was namelijk zo, we moesten inderdaad geld hebben. En Karel Passier was in die tijd onze voorzitter. En die man had ook hele creatieve ideeën. En er werd toen het idee opgeworpen van, nou, zullen we eens een actie Rent de Kip doen? Nou, daar ging inhouden dat we een hokje gingen timmeren. Ongeveer zo groot, denk ik. Met een rennetje, looprennetje en een binnenhokje. Daarbij kregen de mensen 2 kippen. En die konden ze huren van april tot, eens kijken, eind oktober kwamen ze weer terug. En dat is de rente die ze van dat geld hadden. Ze betaalden 25 gulden voor dat hokje, voor huur, voor dat half jaar. En de rente van dat geld waren de eitjes die gelegd werden. En het werd zo'n gigantisch succes. Onvoorstelbaar. In heel Nederland, zelfs uit het buitenland, hebben we daar reacties op gehad. We hebben honderden kippenhokken getimmerd. Echt heel Nuenen, ik heb het idee dat heel Nuenen mee getimmerd heeft. Op de Koolshoeven werden die getimmerd. En dat was gewoon een actie. De landelijke pers die kreeg daar lucht van. En die ging contact met ons leggen. Ik herinner me nog dat ik 's nachts om 12 uur werd gebeld door Jaap van Meekeren voor een interview over de rentekip. Lag ik in bed met de telefoon te praten met Jaap van Meekeren over de rentekip. Ik ben bij Tineke de Nooier heb ik aan tafel gezeten. Bij Piet Steltman, het programma Ja Natuurlijk. Dat past natuurlijk heel mooi in dat plaatje. Dat is een heel groot succes geweest. Jaren hebben we dat gedaan en daar hadden we gewoon hele leuke inkomsten van. Ja. Komt het toch dat de kinderboerderij al die jaren en nog steeds zonder 1 cent subsidie kan werken? Ja, dat is een goede vraag. Hoe komt dat? Ik denk door het enthousiasme van mensen. Gewoon het daar zijn, mooi plekje. De natuur en de vrijwilligers die toch een hele goede band hadden samen. Ja, door het enthousiasme van toch de Nuenenaren, denk ik. Ja, zeker wel. En het draait nog steeds heel goed. Het is een heel mooi project. Je was al 52 en toen ben je toch nog met een nieuwe studie begonnen, hypnotherapeuten. Wat voor problemen kwam je daar tegen toen je dat eenmaal ging doen? Oh jee, dat is al een hele brede vraag. Wat voor problemen ik daar tegenkwam? Ja, daar ben ik gaan werken met mensen. Mensen met relatieproblemen bijvoorbeeld. Mensen met een burn-out. Prikkelbare darmsyndroom, mensen met fobieën en dat soort dingen, ja, die kwamen toen wel op me af. Ja. Dat heb ik nog 10 jaar gedaan met heel veel plezier. Daar lag echt mijn hart wel, ja, bij dat werk. En toen las je in Rond de Linnen advertentie voor buurtbemiddeling. En toen dacht je, dat ga ik ook nog maar eens doen. Ja, ja. Ja, weet je, dat heeft altijd wel mijn passie gehad om met mensen op te gaan. He, zoals ik ook bij de telefonische hulpdienst bijvoorbeeld al 26 jaar vrijwilligster ben. Wat nu de luisterlijn heet. Ik mag geen telefonische hulpdienst meer zeggen, maar in de tijd dat ik daar begon was de telefonische hulpdienst. En eigenlijk in gesprek gaan met mensen en kijken van wat mensen beweegt om dingen te doen. Dat is altijd wel mijn passie geweest. Kijk, een buurtbemiddeling kwam er mij voorbij en daar vroegen ze mensen voor bij de LEF-groep. En ik had ook zoiets van, nou, dit lijkt me ook wel interessant. Wat ook een soort mediation. Kijken van, wat gebeurt hier? 2 buren die met elkaar ruzie hebben en niet meer in staat zijn om het zelf op te lossen. Is gewoon heel boeiend om te kijken van, ja, wat ligt er eigenlijk onder? Weet je, ze krijgen vaak woorden om blad of een blaffende hond. Maar als je dan met die mensen in gesprek gaat, dan liggen er vaak toch wel diepere irritaties onder. En dan is het gewoon wel heel mooi om daarbij te kunnen komen en te kijken van, goh, hoe gaan we dat nou oplossen met de buren? Dus ik ga met elke buur apart in gesprek. En de bedoeling is dus dat ze samen op een neutrale plek, dus samen in gesprek gaan en het samen op gaan lossen. Met
ons, we zijn met tweeën altijd, als soort mediation om die gesprekken te begeleiden. En dat is gewoon ook heel leuk en heel dankbaar werk. Ja, doe ik ook met heel veel plezier. Je had het net over die 26 jaar telefonische hulpdienst. Daar heeft de gemeente jou goed voor bedacht. Vorig jaar was ik al 25 jaar, ja. En toen werd een feest gevierd en ben ik gewoon wel heel mooi lovend toegesproken door wethouder uit Eindhoven. Want ik werk vanuit Eindhoven. En dat was wel een heel leuk feest. En ja, wel heel lovende woorden voor 25 jaar dienst daar. Ja. Maar dat is gewoon heel mooi werk. En ook heel, heel belangrijk werk. Zoveel mensen die toch met dingen zitten waar ze niet zomaar mee naar de buurvrouw gaan of bij Albert Heijn gaan praten over dingen die echt ons bellen en dan op een anonieme manier, onze anonieme lijn, dus op een anonieme manier hun lief en leed en ons kwijt kunnen. En het luisteren is gewoon het belangrijkste wat je doet. Ja. Nou ben jij in Nuenen geboren en behoudens die periode dat je in Nijmegen woonde, ben je altijd ook in Nuenen blijven wonen. Ja. In hoeverre heb jij Nuenen zien veranderen en wat vind je van die verandering? Ja, heel veel veranderd in Nuenen. Als klein meisje heb ik gespeeld tussen de koorschoven. Hier tegenover het huis was gewoon een koorveld. Onze eerste buurman was het eerste café daar in het dorp. Dus ik heb heel veel zien veranderen, inderdaad. Maar ook wel heel veel positief zien veranderen. Zo van, Nuenen is natuurlijk een heel mooi dorp geworden, een heel levendig dorp. We hebben veel cultuur, veel gemeenschap samen, een actief dorp. Dus dat positieve heb ik ook wel zien veranderen in het dorp Nuenen. Dus ik ben echt met trots, zeg ik, van ik ben een Nuenense. Ik ben een Nuenense en ik blijf in Nuenen. En wat vond je destijds van de nieuwe wijk Nuenen-Zuid? Ja, die hoorde er niet bij, hè. Dat was aan de andere kant van de weg. Dat hebben wij heel lang gehad. Zo van, oh, waar wonen we? Oh, die andere kant. Ja. Nee, dat waren geen Nuenense mensen. Dat hoorde niet bij ons. Dat stukje hebben we wel moeten overbruggen, hè? Zo die weg. Maar dat is natuurlijk nu helemaal niet meer. Maar zo hebben we het in het begin wel gevoeld. Ja. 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 Nuenen blijft voor jou de plaats waar je wilt wonen? Ja, Nuenen blijft mijn Nuenen. En daar ligt mijn hart. Ja, zeker. Ja.